Internationale dreiging hangt over de wereld. In de geschiedschrijving van de Eerste Wereldoorlog gaat bijna alle aandacht uit naar de strijd aan de fronten. Veel minder kwamen er andere aspecten aan de orde, zoals bijvoorbeeld de gang van zaken in het Nederlands-Belgische grensgebied. In 2002 hoorde ik voor het eerst van het bestaan van de draad. Tijdens de Eerste Wereldoorlog had de Duitse bezetter grote problemen met wegvluchtende Belgen en een grootse smokkel in de grensstreek. Ze besloten tot een drastische maatregel en plaatsten een elektrisch geladen draad langs de Belgisch-Nederlandse grens. Ik raakte geïntegreerd door die draad. Wat moeten de effecten geweest zijn voor de bewoners van de grensstreek in die tijd? Geholpen door mijn vader besloot ik op onderzoek uit te gaan. En daarbij stuitte ik toevallig op een passage in dit boek, waarin de situatie wordt beschreven van Klein-België. Een bijzondere enclave die bekneld raakte tussen de draad en de Belgisch-Nederlandse grens. De Duitsers hadden tevoren gezegd, oh die arme stommelingen. Waarom gaan ze niet uit de weg voor de stoomwals die hen verplettert? De stommelingen zijn dodelijk verschrikte mensen, waarvan een aantal in Nederland zijn toevlucht zoekt. De oorlog begon en Nederland was neutraal. En er kwamen veel vluchtelingen naar hier afgezakt om over de vaart te geraken tot in Nederland. Dat is maar enkele meters. Tijdens de oorlog kregen de Duitsers in de gaten dat er steeds meer mensen naar Nederland vluchtten, dat er steeds meer gesmokkeld werd en dat er ook wel eens af en toe gedeserteerd werd. Vandaar dat men de beslissing heeft genomen om maar van de eerste keer de hele grens vanaf Knokke tot in Limburg af te zetten. Die hebben dan een elektrische draad gespannen van 1000 volt. Als je eraan kwam, was het onmiddellijk gedaan. Hè? En aan die draad mocht je niet langskomen in geen 150 meters. Ik denk dat dat niet alleen een effectieve oplossing, maar een zeer drastische oplossing was. Want het smokkelverkeer lag volledig stil. Handel met Nederland was niet meer mogelijk. Een ander verkeer. Maar bij het plaatsje Sint-Laurijns was er iets vreemds aan de hand. In de driehoek Moershoofden-Kantijnen-Velpan viel er namelijk een stukje Belgische gemeenschap, weliswaar binnen de grens, maar buiten het draad. Klein-België vormt in die zin het probleem dat de inwoners gevangen zaten eigenlijk tussen het Leopoldkanaal, dat ze niet over konden, omdat ook al de bruggen bijvoorbeeld en Strobrugge waren gedynamiteerd en ze zaten tussen de elektrische draad. Ze konden dus geen kant meer uit. Dus hier stond het hek. Ja. Over Hans de Leng. Er stonden altijd 2 schildwachten bij. Niemand mocht langs het hek gaan, tenzij hij een toelating had van de ortscommandant. En daar moet je voor betalen. Er was hier in Moershoofden een bizarre situatie ontstaan. De draad liep hier namelijk midden over de weg en scheidde daardoor de mensen links van mij en rechts van mij. Het dagelijks leven was totaal ontwricht. Tijdens onze zoektocht ontmoetten we Clément de Berg. Als 7 jaar oude jongen woonde hij in het gebied. We zijn op zoek. Ja. We zijn op zoek naar Clément de Berg. Ah ja, die zit daar in de caravan. Ik zag hem zitten. Bij de duim, ja. Zo moet je Gaat u naartoe. mee? Ja. U heeft de draad gezien, hè? Ja, kom maar. Ja, hij liep hierachter. Achter het kanaal, hè. Hoe je op tof komt hier aan die poon, hè. Kom wat bouwen. De Syrië staat op Tollandse. Waar precies woonde u tijdens de Eerste Wereldoorlog? Hier 500 meter van. Tussen de Rode en de Rijs, nee. Daar noemden ze iets klein bouwen. Houden die is ook niet al afgesloten, nee. En dat worden al bouwen hier, hè. Die aan de Rijs, nee. U heeft de draad gezien, hè, met eigen ogen? Ja. En dan zien genomen en halbierst, onder als je een kat of dit is gelijk wat onderliep, worden ze er aan, nee. Want die druk was redelijk uur, maar ze zeggen van een meter of 2 meter uur. En de middenste rij was geladen met elektriciteit 1000 volt. Pas keer dan zullen maar 20 centimeter verschil worden die drugs. Als er wat aankomt, worden ze er aan. De minste aanraking was de dood, met brandwonden. Die dat er toch in aankomt natuurlijk, hè. Daar hebben we nog verhalen van gehoord van mensen die er blijven aanhangen zijn, hè? Mensen die dood waren. Hè? Maar, eigenaardig genoeg, ze mocht nooit zelf gaan kijken. Hè. De Duitsers lieten weten, het ligt daarin.
Hè? Maar ze haalden hem zelf weg. En hij werd in het dodenhuisje van het klooster gelegd. En daar mocht dokter Heerses, hier van Sint-Laurens, dat lijk gaan schouwen. Heeft u trouwens ook gezien dat de Duitsers patrouilles hadden erlangs? Zo'n veel achtergrond. Maar er zijn er ook doodgeschoten voordat ze aan de draad waren. Door schildwachten. Maar hij mocht geen 150 meter aan langs de draad komen. Amerika steunde de bevolking van België. En ook in Moershoofde was er een winkel die Amerikaanse producten verkocht. En ze stuurden graan, bloem, bonen en spek. Die winkel is er altijd geweest. Dat was een winkel van Edward de Taaie. Die had een winkel. Maar goederen kochten gekocht worden om kleren van te maken. Maar Prosper de Taille heel hoogkant. Dat was ook een kleermaker, hè? Prosper de Taille. En dat was de vader van Blondiel zijn vrouwen. Mijn grootvader Woonde daar. met zijn gezin. Hè. Ja. Er was wel wat meer bedrijvigheid in Klein-België. Er was ook een brouwer, die heeft er heel lang gezeten. Ja. Hij zit hier. Die woonde hier van Vuren op de Aalster komt. Arthur Gijssel. Ja. Maar waar ging de rest van zijn handelen? Dat weet ik niet. Naar Nederland waarschijnlijk. Ja, hè. En ook de Duitsers moesten voorzien van drank. Hè. Ja, ze kennen Dat is hier mijn pa. Hij was geboren in 1904, dus hij was 10 jaar oud als de oorlog uitbrak. Ja, maar dat is toch geen goed bij, maar ja. Ik pak dat ik hier het wordt van ondersteun. Maar ja, ik heb maar niet meer herkend. Want dat is zo lang alleen, hè. Die kinderen konden niet naar de school in Torp, maar ze konden niet over de brug. Dus er was een school op Moershoofde, in het fabrieksken. Ah, daar een fabrieksje, hè. Daar hebben we geweest al. Toen dat gedaan werd, dat was feitelijk geen school, hè. Dat was fabrieksje, hè. Maar ze trokken de vagel ook. Geen vagel. 2 van die dochters, die hebben ze aangesteld tijdens de oorlog om les te geven voor de kinderen die hier woonden. Ja, maar dat waren twee gewone meiden, hè. Die hadden geen diploma of niet, hè. Zo kwamen Nathalie en Gerarda de Taille op 17 en 15-jarige leeftijd al voor de klas te staan. Vele praatjes kijken. Vele praatjes kijken. Dat leerden we door, hè. Maar anders weet ik niet aan wie we dat geleerd hebben. In Moershoofde woonden de mensen aan de draad. Hè. En op een bepaald moment is er een bericht gekomen van de Duitsers dat zij hun huizen moesten ontruimen. Iedereen op Moershoofde moest weg. En dat is niet gebeurd. En dat is waarschijnlijk te wijten aan het feit dat Karel de Meulemeester en Edward de Taaie en Arthur Gijssel en misschien nog mensen, maar daar wordt er niet over gesproken, dat besproken hebben met de Duitsers dat ze dat niet gingen doen. En ze zijn niet moeten vertrekken ook. En zo was het burgercomité geboren. Eduard de Taille, Karel de Meulemeester en Arthur Gijssel, die hier in dit huis achter mij gewoond heeft, sloegen de handen ineen om de belangen van Klein-België te vertegenwoordigen. Ja, waarom is hij verplaatst? Waarom is hij verplaatst, ja? Voor de mensen aan deze kant van de draad was de situatie het ergst. Want aan de ene kant konden ze vanwege de draad niet naar Nederland, maar aan de andere kant konden ze ook België verder niet in, omdat de brug over het Leopoldskanaal was afgesloten. Ze hebben dan gevraagd aan de Duitsers, mag die draad niet rechtdoor lopen langs de vaart? En de Duitsers hebben dat toegestaan. Maar ze hebben het wel zelf moeten doen en ze hebben er zelf moeten voor betalen ook. Ja, hier eerst in Noorder gelegen, hè. Achter de strutten. We zijn hem op het kanaal gezet, hè. Nu de draad hier langs het kanaal liep, had het grote voordelen voor alle inwoners van Klein-België. Zo konden ze bijvoorbeeld naar Nederland om goederen te halen. Maar ook wat betreft kerkgang waren ze aangewezen op de Nederlandse plaats Ede. Schoenen kan kopen bijvoorbeeld. Dat heb ik nog gehoord van mijn schoonvader. Ze gingen naar Ede, naar de kerk. Ze werden in Ede gedoopt. En ze werden er ook, naar ik heb vernomen, begraven. Dus er was een regelmatige verkeer? Er was regelmatig verkeer. Ja. Zonder de twee tegen elkaar kaffietjes. Volgens gebussen. En weer toch.
merendeel zal wel geheime cafeetjes geweest zijn. Dus Ja, dat kan ze ook, konden ja. zich wel amuseren. Ja, Hè, van de een naar de andere. Als je wist Iedereen wat had dat moest zijn. drank in huis. Tijdens het drinken van een Hollandse borrel, zoals het hier was. Hè. Van een Belgische borrel, dat bestonden niet veel. Dat waren Hollandse borrels. Hè. We vermoeden dat Klein-België uitgroeide tot een uitermate geschikte smokkelplaats. Goederen die namelijk over de Nederlandse grens waren gebracht, verbleven in een relatief veilig stukje België, van waaruit de oversteek van de draad, maar ook het kanaal, zorgvuldig kon worden voorbereid. ja, het was gemakkelijk. Hè. Karel de Meulemeester zijn huis stond in België. En zijn schuur stond in Nederland. Dus ze brachten alles in de schuur en hij bracht het uit België. Wie zegt er iets van? Smokkelaars die wilden blijven smokkelen. Mensen wilden blijven contacten houden met vrienden en kennissen of zelfs met familieleden aan de andere kant van de draad. En er werden dus allerlei middeltjes geprobeerd om toch maar over die draad te komen of berichten uit te wisselen op de een of andere manier. De brieven werden langs Nederland tot aan de draad gebracht. En daarover de draad gesmeten. Ja, ze hebben ook nog mensen geprobeerd om onder de draad te kruipen, met hat eronder te maken. Hè. Door polstokspringen avant la lettre, zal ik maar zeggen, met een lange stok probeerde men de draad over te komen. Men maakte ingenieuze toestellen, bijvoorbeeld openklappende tonnen waar men door kon kruipen. Men groef tunnels enzovoort. Het was natuurlijk een zeer gevaarlijk, want de minste aanraking aan de draad had de dood tot gevolg. We kunnen vaststellen dat de bewoners van Klein-België ondanks de draad geprobeerd hebben om er het beste van te maken. Maar het leert ons echter ook dat een dergelijke grensafscheiding weliswaar een vrij effectieve, maar vooral een hele wrede oplossing is.